Hoi, ik ben Ron. Vandaag gaan we kijken bij de Sherpa 100 standaard. Kijken wat je tussen de beurten door kunt doen om de machine optimaal in vorm te houden. Elke Sherpa 100 is uitgerust met een koker voor de handleiding. Daarin kun je alle informatie vinden. Ook hebben ze allemaal een hijzoog hier zitten om de machine op te pakken met een kraan. Dit geldt voor alle Sherpa 100 modellen. In de koker zit dan de volledige handleiding en ook zit er in de koker een hefarmblokkering. Die moet hier tussen geplaatst worden als je aan de machine werkt dat de giek niet kan zakken. Die moet er hier tussen. Wil je nog meer weten over tips en tricks over de Sherpa? Volg ons dan op social media.